jaar vir se kant. Ek gaan lê aan TV kyk toe hoor ek weer die klappers wat afgaan dus kleed op en ek gaan toe buitekant toe sien ek dat daar veel van die uitwekkers langzaam bij ons neighbors langzaam is er naar de haken toe met kannen. Oké, maar ons het tegen waren met die Jason Wise was niet uit te daar voor dus het waar die Jason Wise ik kom en dan zag ik aan de span met klappen op, maar die Jason Wise heeft die kannen gehad bij hem. Toen zagen wij spannen met die klappen hier op. Ons zijn daar gestaan en het geschikt van boer af, ons klompen op de hoek gestaan. Hier bij pas toen ze kanten. Toen ze wat mijn meisje en de oudste iemand bij hem uit de school kwam en ik sta te buiten en ze zei dat zij noem me van mijn mami niet, ze geeft me op mijn naam Babsi. Lucy is geskiet. Ik vraag wat, dus zij zei haar boer. En bij die stopse kanten. En ik heb de schoenen aangehad, het was veilig geweest, ik heb net zo gehardlopen. En mijn broer, ik weet dat ze broer achter mij aan het en samen met. Dus haar broer komt tussen waar die politie de keer met die schieterij. Toen ze de Anna raste aan voor mij gezegd, maar het kind is al reeds in het hospitaal. Toen vraagt ze aan me, weet je, ze dat die ei. Die driver waar ik kan rijden, die kan in het hospitaal. Ons het gesukkel om transport. De politie heeft voor mijn kop teruggevat en zo aan. Moet die politie voor mij in het hospitaal terug omdat daar een policeman, die uitwikkels heeft die policeman die de benen gegooid. Dus het was alleen nog voor hem in het hospitaal te doen. Dus het was mijn broer vragen, mijn leervat ze me verhaal, waar haar kind is geschikt. Dat is toen die politie gebeurd dat mijn kind was geschikt.